Oefening 142, pagina 325. We wensen dit aan te tonen in een driehoek. We moeten aantonen dat de driehoek ABC rechthoek is in A. Er merkt iemand op, A, dat betekent dat de hoek alfa 90 graden moet zijn. En er wordt ook opgemerkt dat de sinus van die alfa eigenlijk gewoon 1 moet zijn. Correct. Of wat kan je ook zeggen, als je het over cosinus dan bekijkt. Cosinus alfa is 0. Zie je? Ja, dus misschien interessant om te onthouden, hè? Het rechthoekig zijn, als je dat vertaalt naar goniometrische getallen, ja, je kunt natuurlijk zeggen alfa is pi over 2. Als je dat kunt aandoen, is het ideaal. Hè? Alfa is pi over 2, is ideaal. Hè? Maar moest dat moeilijker zijn, of als dat te lang duurt, ja, kun je ook gewoon aantonen, de cosinus van alfa is 0 of de sinus van alfa is 1. Dat is het ook juist. Oké, hoe starten we? Wie heeft een voorstel? Denk aan de oefeningen van gisteren. Er staat trouwens ook nog een oefening 60. Ja, die heeft er wel iets van mee. Hè? Dat is een beetje hetzelfde verhaaltje in principe. Dus hoe starten we? Kom aan. En linkerled Simpson-formules. Ja, zou ik je dat ook doen? Schrijf maar op, hè. Doe maar. Hè. De Simpson-formules. Ja, je hebt ze in principe naast jouw lijn, dus dat kan niet uit het probleem zijn. En vereenvoudigen. Dus Simpson toepassen en vereenvoudigen. Dat zal, even nadenken, dat zal mogelijk zijn. Hè. Dus dat wordt iets relatief eenvoudig, hoor. Dus pas Simpson toe op het linkerled en vereenvoudig. En vertaal mij dan wat je bekomt in het linkerled na vereenvoudigen. De tangens van beta plus gamma over 2. Tangens van beta plus gamma over 2, dat is juist. Oké, kijken. Dus wat hebben we gedaan? Hup, dat moet nu beginnen kunnen. Dat moet beginnen vlot gaan. Ja, formules juist toepassen. Ah, schrap, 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 schrap. Moet ik hier opletten hoeveel dat we dat al gedaan hebben de laatste tijd. Dat is gigantisch. Ja. En dan bekom je dus de tangens van beta plus gamma op 2. Ja, ik heb al één stapje extra gezet, zie ik. En dat is altijd weer hetzelfde, dat was in de vorige ook zo. Hè? Kijk eens goed, beta plus gamma, dat is pi min alfa. Want je wil naar alfa, hè? Logisch, hè, mensen. Dat is logisch dat ik dat doe. Hè? Ik wil naar alfa. Hè? Kijk naar wat ik wil bewijzen. Hè? Cosinus of sinus moet 0 zijn of 1 zijn. Dus dat wil zeggen, ik moet naar alfa. Dus ik ga alles uitdrukken in alfa. Ja? Oké. Het rechterled kan je nu weer vereenvoudigen. Wat krijg je? Tangens pi min alfa over 2. Kan je nog anders krijgen. Waaraan is de tangens van pi min alfa over 2 gelijk? Kleine tip, denk aan verwante hoeken. Denk aan verwante hoeken. Tangens pi min alfa op
Als je het niet direct ziet, splits die breuk een keer. Hè. Eigenlijk staat er de tangens van pi over 2 min alfa over 2. Dat is hetzelfde. Er staat eigenlijk ook de tangens van pi over 2 min alfa over 2. Dus, kortweg. Min tangens alfa? Nee, dat klopt niet. Nee, dan, Julie, jouw fout is, jij doet alsof dat die tweede niet staat. Julie. Jij doet alsof die twee er niet staat. Maar die staat er wel, hè. Kobe heeft gelijk. Ja, en Femke ook. Dus die twee staat er wel, hè. Dus splits je hoek op en pi over 2 min alfa over 2. Pi over 2. Je kan dat als tussenstap toevoegen in principe. De tangens van pi over 2 min alfa over 2. En dan heb je toch gewoon wat men noemt complementaire hoeken. Dus dat is de cotangens van alfa over 2. Juist, hè? Complementaire hoeken. Dus ik heb geen supplementaire hoeken toegepast. Hè? Complementaire. Omwille van het feit dat ik deel door 2. Goed. Dan ga ik kijken nu. Waar zitten we nu? Ik heb sinus alfa. Ik heb cotangens alfa over 2. Ik zou eigenlijk moeten kunnen aantonen dat dit gelijk is aan 1. Hè? Als ik zo kijk wat dat doen. Dus dat wil eigenlijk zeggen dat ik zou moeten kunnen aantonen dat de cotangens van alfa over 2 gelijk is aan 1. Ja. Nu, het probleem is een beetje, dat zijn verschillende manieren om dat te doen, maar als je goed kijkt in die oefening, we zijn een beetje appels met peren aan het vergelijken. Het is altijd hetzelfde. Ja? Je bent bezig met sinus alfa daar, en je bent daar bezig met cosinus alfa, cotangens alfa over 2. Dat is een beetje vervelend. Ja? Dus wat ik eigenlijk wil doen, is zorgen dat ik links en rechts dezelfde hoek heb. Dus moet ik een keuze maken. Ofwel ga je verdubbelen, ofwel ga je halveren. Dat is een keuze die in principe in twee richtingen kan gemaakt worden. Maar bijvoorbeeld, wat heb ik hier nu gedaan, denk ik? Ik denk dat ik ervoor gekozen heb om alles naar alfa over 2 te herleiden, eerst. Maar je zou zelf een keer als oefening thuis kunnen proberen of dat je ook alles naar alfa kunt herleiden. Het zou kunnen lukken, hè? Rechterlid is cotangens alfa over 2, dat is geen enkel probleem, dat laat ik gewoon staan. Het linkerlid is sinus alfa. Ik zou liever alfa over 2 zien staan. Wie doet dat? Snap je? Dus je wil vermijden dat je appels met peren vergelijkt. Daar komt het eigenlijk op neer. Hè? Je wil ervoor zorgen dat je... Ja. Ja, dankjewel Anke. Dat is prima. Ja, dus als ik dat doe, dan krijg ik dit. Dus links 2 keer sinus alfa over 2, cosinus alfa over 2. Rechts cosinus alfa over 2, sinus alfa over 2. Nu is dat netjes. Hè? Nu is dat ideaal. Hè? Dat gaat nu echt mooi over diezelfde hoek. En nu kan ik daar een beetje mee rekenen. Hè? Dus bijvoorbeeld, ik kan die sinus alfa over 2, ik kan die breuk wegwerken door dat naar links of naar rechts te brengen, zoals dat je wilt, dat maakt niet uit. Dus je kunt die ook schrappen trouwens. Cosinus alfa over 2 valt weg, excuseer. Pas op dat schrappen. Dan moeten we wel zeker zijn dat dat niet nul is. Ja, je moet altijd opletten dat je geen nul schrapt. Hè. Herinner u dat voorbeeldje? Ik heb je ook een keer een voorbeeldje gegeven. 3 maal 0 is gelijk aan 2 maal 0, dat klopt, hè. Dat klopt, hè. 3 maal 0, dat is 0. 2 maal 0 is ook 0. Dus 3 maal 0 is gelijk aan 2 maal 0. Maar als je de 0 schrapt, zomaar, dan heb je dat 3 gelijk is aan 2. Hè? En dat klopt uiteraard niet. Dus je moet altijd opletten als je zo gaat schrappen, links en rechts, delen door cosinus alfa over 2, dat dat wel mag. Ja, waarom mag dat hier? Kan er al iemand verklaren? Waarom kan de cosinus van alfa over 2 onmogelijk 0 zijn? Wat zou dat betekenen? Dat de cosinus van alfa over 2 gelijk is aan 0. Hoeveel graden is alfa dan? Dan is alfa 180. Ja. En kan dat? Nee, want het heeft een beta ook. Ah ja, dus dat kan niet, hè? Snap je? Dus altijd verstandig. Als je gaat schrappen, goed nadenken van, kan dat, allee, mag ik dat wel doen, hè? Maar dat kan niet nul zijn, hè, in een driehoek, want dat zou betekenen dat alfa 180 graden moest zijn. Dus dat is geen enkel probleem, dat valt weg. Oké? Okay? Dus met andere woorden, dat valt weg, dat is wel handig. Die sinus die kan ik bij elkaar zetten. Dus dan krijg ik dit. 2 sinus kwadraat alfa over 2 is 1. Of ook dit. 1 min 2 sinus kwadraat alfa over 2 is 0. En waaraan is dat linkerlid gelijk? Cosinus alfa? Ja, dat is gewoon de cosinus van alfa. Och, kijk je daar. Dat is perfect gelukt. Tina, mooi hè?
is mooi, het is niet zo evident. Hè? Je moet er even over nadenken, je moet even durven. Je moet even proberen. Ja? Ik laat dat nu hier verschijnen, alsof ik dat ook eens met een losse pols. Nee, dat is even kladden. Hè? Je moet even proberen, zo van, tja, allee, hoe kom ik daar nu? Ja, hoe kan... Ik zeg ook niet dat dat de enige manier is om het te doen. Nee, je zou echt wel eens kunnen proberen, of dat het ook niet mogelijk is, om ja, te proberen aan te tonen dat sinus alpha 1 is. Dus dat betekent dat de cotangens van alpha over 2 gelijk is aan 1. Je zou dat een keer kunnen proberen. Ja, dat zou een leuke oefening kunnen zijn. Maar in ieder geval, dat is een zeer elegante oplossing. Cosinus valt weg, alles herleiden. Je vindt netjes die formule terug en je vindt dat de cosinus alpha 0 is. En dat is exact wat ik wou aantonen. Dus lijkt wel een beetje op die vorige ook. Het is, de start is identiek. Hè? Het is een kwestie van de formules van Simpson toe te passen, te gaan vereenvoudigen. En dan is er wat creativiteit nodig. En die ziet die twee uitroepingstekens op deze slide. Ja, je moet er altijd rekening mee houden van ik zit in driehoeken. Ja, dus dat betekent, mijn hoeken die liggen tussen ja, de 0 en de 180 graden. En de som van die drie hoeken is 180 graden. Als je daarmee rekening houdt, dan valt er al heel veel weg. En dan kan je heel vaak al serieus vereenvoudigen. Oké, oefening duidelijk. Nu, er komen er nog hoor, als je je afvraagt. Er staat trouwens ook zo een in je huistaak, kan ik u zeggen. De laatste oefening op je huistaak is er zo eentje. Is wel wat makkelijker dan dit. Ja. Want die laatste die oefening die we nu gemaakt hebben, was wel behoorlijk moeilijk. Die op je huistaak is makkelijker. Moet je zeker een keer proberen. Oké. We gaan een keer kijken naar 143, maar de bedoeling is dat jullie nu een beetje aan de slag gaan. Hè? Stel ik voor. En dat is echt proberen, hè, mensen. Kom aan. Alpha, beta, gamma zijn hoeken van een driehoek. Ja, dus dan weet je al, som is 180 graden, som is pi. Eén van de hoeken heeft als grootte het gemiddelde van de andere twee. Oké. En dan moet je aantonen dat... Nu, wat ik eerst wil dat je doet, ik ga een klein beetje helpen, dat is die uitdrukking, één van de hoeken heeft als grootte het gemiddelde van de andere twee, en het feit dat alpha en beta gamma zijn, hoeken zijn van een driehoek, dat betekent iets. Je kan daar iets uit afleiden. Ja. Dus, ga een keer aan het rekenen, en ik geef u daar 10 minuutjes tijd voor, 5 à 10 minuten, en probeer ik het mij te vertellen in de chat misschien dan, van wat je daaruit kan besluiten. Dus met andere woorden, het is nog niet de bedoeling dat je op dit moment Simpson gaat beginnen toepassen. Hè? Dat is iets te vroeg. Probeer eerst een beetje gebruik te maken van je gegevens. Eén van de hoeken heeft als grootte het gemiddelde van de andere twee. Misschien nog een kleine tip. Je zou je kunnen afvragen, meneer, één van de hoeken heeft als grootte het gemiddelde van de andere twee. Ja, hoe weet je dan wie dat is? Is dat dan alpha, beta of gamma? Ik hoop dat je beseft dat dat er natuurlijk niet toe doet. Hè? Je mag en je kan die hoeken noemen zoals je wil. Dus als je weet dat één van de hoeken als grootte het gemiddelde heeft van de andere twee, ja, dan kan jij kiezen welke hoek dat is. Hè. Je kan kiezen of dat dan nu alpha is, of dat dan nu beta is, of dat dan nu gamma is. Hè. Snap je? Dus misschien voor het gemak, ik zou een keer moeten kijken. Maar ik denk, ik vermoed, ik ben even aan het nadenken wat ik zo gedaan heb. Ik vermoed dat ik hier, ja... Dat ik gezegd heb dat alpha hè, het gemiddelde zijn van de andere twee. Maar ik ben het eigenlijk niet helemaal zeker. Ga ik er aan de slag? Ik ga ondertussen een keer kijken wat ik precies gedaan heb. Ja? Probeer zoveel mogelijk informatie eruit te krijgen. Ik krijg hier al als opmerking, die driehoek is gelijkzijdig. Dat vind ik wel heel kort door de bocht. Hè. Moest die driehoek gelijkzijdig zijn, dat zou betekenen dat alle hoeken 60 graden zijn. Maar, dat lijkt mij nogal kort door de bocht. Ik denk niet dat je dat kunt uitbesluiten, zomaar. Nee, dat gaat niet lukken. Oké, maar probeer een keer. Hè? Ik laat u even aan de slag.
Wout beweert de driehoek is rechthoekig. Dat klopt niet hoor. Dat is niet waar. En dus gelijkzijdig is iets te kort door de bocht, vind ik. Alle hoeken zijn 60 graden, toch? Is dat zo? Ik heb dan alles ingevuld voor 60 graden en dan kom ik tangens 60 graden uit. En dan heb ik vierkantwortel 3, dus dat klopt toch? Daar ben ik helemaal mee. Dus hoe zie je... Ja, zeg maar hoor. Als alle hoeken 60 graden is, dan klopt het. Ja, dat is juist. Voilà. Wat je zegt is juist. Als alle hoeken 60 graden zijn, dan klopt het. Maar pas op, hè. Je weet toch niet dat alle hoeken 60 graden zijn? Wacht. Jasper merkt op, er is toch maar één hoek 60 graden. En ik beweer dat dat juist is. Maar van de andere twee weet je niet dat ze 60 graden zijn. Nee, je weet gewoon dat de som 120 graden is. Dat is ook al iets. Ja, gaan we een keer kijken? Dus Jasper, je hebt gelijk. Ja. Dus we gaan een keer kijken. Hè. Kijk, hoe heb ik dat gedaan? Ik heb het nu gedaan met gamma. Ja, dat is een beetje de vraag. Ik heb u gezegd van, je kunt kiezen. Hè. Ik wist het niet meer van buiten. Hè. En kon niet echt vooraf kijken, vandaar. Maar je kunt kiezen welke hoek je neemt die als grootte het gemiddelde van de andere twee heeft. Hè. Ben je daarmee akkoord dat je dat kunt kiezen? Je kan gamma nemen, maar je kan evengoed alpha nemen. Je kan evengoed beta nemen. Dat maakt niet uit. Hè. Ja, je kan je hoeken hernoemen zoals je wil. Ik heb het nu gedaan voor gamma, blijkbaar. Kijk, ja. Als jij het voor alpha gedaan hebt, dan ga je een iets ander resultaat bekomen. Maar reken met mij mee. Gamma is het gemiddelde van de andere twee. Dus alpha plus beta op 2. En wat doe je nu? Deel iedere keer hetzelfde. Alpha plus beta. We zitten in een driehoek. Maar alpha plus beta is pi min gamma. Dus gamma is pi min gamma op 2. Maar dat betekent dat je nu gewoon gamma daaruit kunt halen. Je kunt gamma gewoon uitrekenen. En dat is niet zo moeilijk, hè? Dat is gewoon alles maal 2. 2 gamma is pi min gamma. Dus je vindt voor gamma pi dit door 3. Voilà. Dat is wat ik kan besluiten. Er is één hoek, of dat dan nu gamma is, alpha is of beta is, dat maakt niet uit. Ik heb het nu voor gamma gedaan. Er is één hoek 60 graden. Die andere twee, ja, daarvan kan je niet zeggen dat ze 60 graden zijn. Je kunt gewoon zeggen dat de som 120 is. Ja, dat kunnen we wel zeggen, maar dat is het enige. Snap je? Dus niet zeggen van, alle hoeken zijn 60, dus het klopt. Ja, nee, het is wel waar, dat klopt als alle hoeken 60 zijn, daar ben ik mee akkoord. Maar niet alle hoeken hoeven 60 te zijn om het te doen kloppen. Dus je mag alleen maar gebruik maken van wat echt gegeven is. Hè. Dus pas daarmee op. Dat je niet te veel informatie gebruikt. Oké, nu dat we dat weten, kunnen we dat wel vereenvoudigen, dat linkerlid. Hè. Maar ja, gamma is pi over 3, dus ik kan dat gewoon vervangen. Hoeveel is de sinus van pi over 3? Wortel 3 op 2. Dus we kunnen dat vervangen. Hè? En de cosinus van pi over 3 is 1 tweede. Zijn we akkoord? Dus ik doe dat en Simpson toepassen. Dat heb ik al gedaan. Hè? Dus sinus gamma, cosinus gamma, vervangen. Wortel 3 over 2, 1 tweede, Simpson. Op die andere twee. Dus legt voor de hand, hè, dat je dat moest doen. Hè. Twee keer sinus, alpha plus beta, enzovoort. Oké. En nu? Hoe gaan we verder? Alpha plus beta is 120. Ja, pas op. Probeer wel in radialen te rekenen. Dus dat nooit gaan vervangen door graden, uiteraard. Ja, dus probeer wel in radialen te rekenen, maar je hebt wel gelijk, uiteraard. Hè. Dus dat kan je wel doen. Hè. Dus alpha plus beta is 120 graden. Ja, maar eigenlijk moet je het natuurlijk vervangen door radialen. Hè. Dus ik vermoed dat ik dat in de volgende stap ook gedaan heb. Ik heb iets anders gedaan, zie ik. Ik heb ervan gemaakt sinus gamma. Ah ja, het staat hier. Ah ja, oké. Okay, ja, dat is hetzelfde. Maakt niet uit. Hè. Dus alpha plus beta over 2 ja, is gelijk aan gamma. En gamma is 60 graden. En wat zei Jasper? Jasper zei alpha plus beta is 120. Dus alpha plus beta over 2 is 60 graden. Ja, klopt. Hè. Dus dan heb ik het ingevuld. Hè. Dus gewoon hier sinus gamma, cosinus gamma onderaan en invullen. De sinus van 60 graden is wortel 3 over 2. Je doet maal 2, dus dan krijg je dit. En de cosinus van 60 graden is 1 tweede, ja, dan krijg je dit. En nu?
Wie ziet dat? Ik beweer dat we zijn, hoor. Schrappen, ja. Ja, wel op de juiste manier, hè. Dus niet te rap schrappen, hè. Dus eigenlijk kan je wortel 3 afzonderen. En de teller. Zie je dat? Wortel 3 afzonderen. En dus eigenlijk kan je ook wortel 3 gewoon voor de brugstreep zetten. Dat mag ook, hè. En de teller afzonderen of voor de brugstreep zetten, dat is al, hè. En ja, dan, hup, het is gedaan, hè. Rechterlid. Wortel 3 gevonden. Mooi, hè. Dus, en lang is dat niet, hè. Het is niet dat dat een lange oefening is, hè. Maar het is verstandig de dingen combineren. En wat je hier vooral goed moet zien, is de opstart, hè. Als je niet kan aantonen dat één hoek 60 graden is, dan zit je vast, hè. Maar eens dat je dat hebt, ja, dan ben je wel vertrokken, hè. Er is één hoek 60 vervangen. Hier heb ik een uitdrukking met de som van de andere twee. Ja, de som van de andere twee is 120. Dus hier staat gewoon 2 keer sinus 60, cosinus 60 onderaan hier. En je kan dat gewoon vervangen en dan, ja, dan is het gewoon al wat afzonderen en we zijn er. Dus eigenlijk niet zo moeilijk, maar je moet een beetje zien hoe je start. Dat is waar. Moet je oefenen, hè. Op je huistaak, laatste oefening, gaat ja, ook over deze leerstof, laten we zeggen. Oké. Gaan we kijken naar de volgende, maar ik stel voor dat jullie dat zelf een keer ook proberen die opstart een beetje te doen. Ik zal een klein beetje helpen bij de opstart, maar het vervolg moet je zeker zelf kunnen. Dus we gaan gelijkheden gaan bewijzen in een driehoek ABC. Met driehoek met hoeken alfa, beta, gamma. Daar gaan we weer, hè. Dus het is weer hetzelfde. Dus we weten nu al een beetje, dus alfa plus beta plus gamma is pi. Dat moet je altijd in het achterhoofd houden. Ja, dan moet je een beetje beslissen, gaan we links beginnen of gaan we rechts beginnen. Voorstel, waar zou je beginnen? Waar kan je het meest gaan werken? Kan je het meest aan de slag links of kan je het meest aan de slag rechts? Links, zegt Anne-Charlotte, ik zou dat ook doen. Links, dat vraagt om Simpson toe te passen, hè. Natuurlijk, het enige vraag nu kunnen aan twijfelen. Nu moet je goed luisteren. Ja, dat is, ik heb er daar 3 staan. Dus waarop ga je Simpson toepassen? De eerste 2, laatste 2, de eerste en derde. Het is een beetje nadenken natuurlijk. En wat er kan helpen is, ja, aangezien dat alfa plus beta plus gamma gelijk is aan pi, kan je natuurlijk altijd één van die hoeken vervangen door de andere 2. Ik zal u uitleggen wat ik bedoel. Kijk, ik kan ervan maken, sinus alfa plus sinus beta, en dan die gamma is gewoon pi min alfa plus beta. Hè. Klopt, hè. Ik kan die gamma gewoon vervangen door pi min alfa plus beta. Als je nu goed kijkt, ja, dan kan je dat laatste stukje, sinus van pi min alfa plus beta, meteen vereenvoudigen. Wie doet dat? Waaraan is de sinus van pi min alfa plus beta gelijk? Denk aan uw verwante hoeken. Ik had u vorige les, vorige week eigenlijk, gezegd van mensen, zorg dat u verwante hoeken goed kent, we hebben ze nodig. Waaraan is de sinus van pi min alfa plus beta gelijk? Sinus van alfa plus beta. Zeer goed, supplementaire hoeken. En dan krijg je dit. En nu vind ik dat je niet meer moet twijfelen. Ah ja, nu zeg je dat derde, oké, dat ga ik even laten, maar ik ga Simpson toepassen op die eerste 2. En dan kan ik verder rekenen. Zie je? Doe maar. Reken verder, Simpson toepassen. Dat is niet zo moeilijk, denk ik, dat gaat vlotjes gaan. En dan moet ik je gaan nadenken, de bedoeling zal zijn dat het ontbindt in factoren, hè, mensen. Zie je dat? Het rechterlid is ontbonden in factoren. Dus dan moet ik je gaan nadenken, hoe kan ik er nu voor zorgen dat ik dat kan ontbinden in factoren? Dat is een moeilijkere stap. Dus Simpson toepassen is geen probleem. Vereenvoudig, als dat kan. Maar dan moet je gaan nadenken, ik wil nu iets gaan afzonderen. Hoe ga ik dat doen? Want ik wil het ontbinden in factoren. Dat is iets moeilijker. Ik geef u daar even tijd voor. Hè.
Oké. Gaan we een keer kijken. Simpson toepassen, dat moet gelukt zijn. Hè? 2 keer sinus alpha plus beta over 2 keer cosinus alpha min beta op 2. Als je Simpson toepast op de eerste 2, zou wel gelukt zijn. Maar dan. Dan kunnen we niets afzonderen. Hè? Dat is wel de bedoeling. Hè? De bedoeling is wel dat we kunnen herleiden naar een ontbinding in factoren. Verdubbelingsformule op sinus alpha plus beta. En wat wordt dat dan? Dat wordt dan 2 sinus alpha plus beta gedeeld door 2 cosinus alpha plus beta. Ja, knap hoor. Zeer goed. Julie merkt op, somformule? Nee, dat is niet het goede idee. Nee, dat moet je in het oog houden. Dat je dat niet gaat doen. Als je dat gaat doen, dan wordt het alleen maar allemaal langer. Probeer te onthouden, Julie, en ook voor iedereen eigenlijk, dat die somformule is best wel handig, maar eigenlijk gebruiken we die liever in de andere richting. Dus vergeet niet, als je sinus alpha plus b, alpha plus beta gaat uitschrijven met de somformule, dat een serieuze boterham wordt, hè, een serieus lang wordt. Ik doe het liever omgekeerd. Ik zou liever mijn formule toepassen waarbij ik er kan van maken, sinus alpha plus beta, wat dat hier niet kan. Hè. Ja. Dan ga ik het tonen. Ik denk dat ik het een beetje opgebouwd heb. Dus daar is Simpson, dat is geen probleem. Ja, dus ik doe dat. Voilà, dat heb ik gedaan. 2 keer sinus alpha plus beta op 2, cosinus alpha min beta op 2. En nu moet je een beetje nadenken. Als ik die sinus alpha plus beta ga laten staan, dan kan ik niets afzonderen. En dan zit ik dus vast. Dus het is weer het verhaal van de appels en de peren. Hè? Als je wilt ervoor zorgen dat je kunt iets voorop zetten, dan ga je moeten zorgen dat je je hoeken halveert. En dat kan je, want je kan sinus alpha plus beta met je verdubbelingsformule of halveringsformule, noem het zoals je wil, het hangt er vanaf hoe je het leest, hè. Kan je dat halveren door 2 keer sinus alpha plus beta over 2 keer cosinus alpha plus beta over 2. Zie je dat? Bemerk, dat is zo belangrijk, hè, mensen. Ik heb 2 formules en het lijkt alsof dat 2 keer hetzelfde is. Het is totaal verschillend, hè. Het zwarte is de toepassing van Simpson. Het rode is de toepassing van de formule sinus 2 alpha is 2 keer sinus alpha cosinus alpha. Dat is iets helemaal anders. Snap je? Maar het lijkt, als je het zo van ver bekijkt, zou je zeggen van, ah, 2 keer Simpson toegepast. Nee. Die tweede keer in het rood heb ik gehalveerd. Oké. Maar nu zijn we, hè. Maar wat kunnen we nu doen? Afzonderen. Kijk je daar. 2 keer sinus alpha plus beta over 2, dat kan eruit. Ja, we gaan dat doen straks. Maar we kunnen nog een beetje anticiperen, hè. Ik zie dat wel niet echt staan hier. Zie je dat? Sinus alpha plus beta over 2 en dat rechterlid. Ik zie dat niet staan. Iemand daar een oplossing voor? Ik zie dat in de rechterlid niet verschijnen. Hè. Belangrijke tip, je werkt in een driehoek, hè, mensen. Dat moet je altijd in je hoofd houden. Hè. Alpha plus beta plus beta vervangen door in een gamma dan? Ja. Uiteraard, we hebben dat eigenlijk erboven ook gedaan. Hè. Dat moet je altijd onthouden. Dus met andere woorden, ik zet ze voorop, dat is prima. Trouwens, hier tussen haakjes, ja, kan je straks aan de slag. En je kan hier al alpha plus beta vervangen door pi min gamma. En dat zal een goede stap zijn. Hè. Wat gaan we doen op het stuk dat hier staat, denk je? Het stuk dat tussen de vierkante haken staat, wat gaan we daar moeten mee doen? Iemand die daar een voorstel heeft? Cosinus alpha min beta op 2 plus cosinus alpha plus beta op 2. Somformule. Nee. Simpson. Ja. Dus Britt, nee, niet de somformule. Het is weer dezelfde fout die je zou maken. Je gaat het weer alleen maar langer maken met die somformule. Simpson. Moet ik hier op letten, hè, in Doefeningen. Hè. Die somformule gebruik je zelden. Zelden. Ja, die zeggen, ja, maar meneer, het is toch... Allee, we hebben toch moeten studeren. Ja, maar vergeet niet dat de formules van Simpson volgen uit de somformules. Hè. Maar die zijn veel handiger in gebruik. Omdat je daar... Ja, je gaat, door Simpson ga je alles korter gaan schrijven. En door je somformule te gaan gebruiken, ga je alles langer gaan schrijven. En dat is net niet wat we willen. Hè. Snap je? Oké. Okay. Ik probeer af te werken en dan gaan we pauzeren. Hè. We moeten ons die nog proberen af te werken. En dan een lange pauze, hoor. Maar een kwartier, 20 minuten, dat mag. We hebben al veel gedaan dan.
Kijk eens wat er gebeurt. Hè. 2 keer sinus alpha plus beta op 2. Ik had gezegd, vervang alpha plus beta door pi min gamma. En pas aan de rechterkant Simpson toe. Ik wil vooral een keer weten van jullie, wat gebeurt er als je rechts Simpson toepast? Wat hou je dan over? Nu moet je goed rekenen. Hè. Ik beweer dat dat super eenvoudig is, wat je overhoudt. Dus noods moet je een kladblaadje nemen nu, om die hoekjes, die halve hoekjes uit te rekenen. Is dat dan 2 keer cosinus alpha en cosinus beta? Nee. Nee. 2 cosinus alpha, cosinus min beta? Nee. En dit maakt, eigenlijk maak je nu, als ik het woord mag gebruiken, stomme rekenfout. Het is niet 2 keer cosinus alpha, cosinus min beta. Kom aan, wie verbetert dat? Dat is niet juist. Oei. Is er niemand die dat ziet? Dus je berekent je halve hoeken verkeerd. Dat is eigenlijk wat er gebeurt. Hè? Herinner je dat je dat moet doen? Hè? Je moet ze optalen aan deel door 2. Dat is niet wat jullie doen, hoor. Je moet ze optalen aan deel door 2. Wat gebeurt er als je alpha min beta over 2 en alpha plus beta over 2 bij elkaar optaalt en deelt door 2? Oké, nu zijn we. Hè? Van Anne-Charlotte is juist. Ja. Dus dan krijg je 2 keer cosinus alpha op 2. Cosinus min beta op 2. Oppas, nou, gasten. Trouwens, kijk naar waar je naartoe moet. Allee, kom aan. Ja, zou je ook moeten zien, hè. Als je beweert, het is 2 keer cosinus alpha, cosinus beta, dan moet je zien, van ja, dat kan niet, hè? Dat is fout, hè. Ik maak een fout. Optellen, als je ze bij elkaar optelt, dan valt de min beta weg, met de plus beta. Maar dan heb je dus 2 alpha op 2, dus kortweg alpha. Als je die twee dingen bij elkaar optelt, dan heb je alpha. Maar dan moet je nog deel door 2, hè. Dus optellen aan deel door 2. Het is het verschil nemen aan deel door 2. Oké, dus wat gebeurt er nu? Kijk, wat heb ik gedaan? 2 keer sinus. Alpha plus beta is pi min gamma, dat wisten we. En ik krijg 2 keer cosinus alpha over 2, cosinus min beta over 2. Ja, dan zijn we er bijna zeker. Dus die min beta, die min mag weg, dat weten we. Tegengestelde hoeken, cosinus heeft geen respect voor de tekens, weet je nog. Even functie, noem maar op. Die 2 en die 2, dat maakt een 4. Dat is prima. En waaraan is de sinus pi min gamma over 2 nu weer gelijk? Ja, dat moet dan wel gelijk zijn aan de cosinus van gamma over 2. En dat klopt ook, hè. Omwille van... En complementaire hoeken. Hè. Als je dat terugsplitst, sinus pi over 2 min gamma over 2, complementaire hoek, dat is de cosinus van gamma over 2. En het is gelukt. Ik heb perfect mijn rechterlid teruggevonden. Dit zijn toets- en examenvragen, hè, mensen. Echt waar. Hè. Heel die slide hier, ik ben er even bij stilgestaan, maar dat is echt wel belangrijk. Hè. Dit moet je kunnen. Hè. En dat is oefenen. Ik ben me daar volledig van bewust, dat is oefenen. Hè. Maar 1 oefening gaat dat niet lukken. Oké. Okay. Voorstellen om deze oefening te starten. Links Simpson. Op wat? Want je hebt 3 termen. De eerste 2 en de derde weer vervangen. Ja, is goed. Dus we gaan weer hetzelfde doen, hè? Waarom niet? De eerste 2 en de derde vervangen, dat was de vorige keer ook zo, dus gamma vervangen door. Laat ons eerst die vervanging doen, hè, en ik kijk wat dat oplevert. Dus pas op, er staat nu, dus gamma is pi min alpha plus beta, maar er staat 2 keer gamma. Hè.
Dus heb je 2pi min 2 alfa plus 2 beta. Juist, hè? Ja, ziet er zo uit, hè? 2pi min 2 alfa plus 2 beta. Je moet alles maar weten, hè? Oké, vereenvoudigen. Die rechterkant, dan weet je dat dat kan, hè? Allee, dat rechter, die laatste term. Cosinus 2pi min 2 alfa plus 2 beta. Kan je dat vereenvoudigen? Hier moet je je functies heel goed kennen. Hè? De verwante hoeken, de periodiciteit enzovoort. Dat zijn zaken die ja, belangrijk zijn. Hè? Kom aan, dames en heren. Kan je dit rechterlid, of tenminste die laatste term hier, die kan je echt eenvoudiger schrijven. Ja, cosinus 2 alfa plus 2 beta. De 2pi valt weg. Periodiciteit. Die 2pi hoeft er niet te staan. Maar die min valt ook weg. Ah ja, want een cosinus is even. Hè? Weet je nog, cosinus min alfa is cosinus alfa. Dus 2pi en min, dat mag je allemaal schrappen. Dat is handig. Dus ik heb dit. Dat is al een pak eenvoudiger. Hè? Dus die gamma, die is al weg. Ja. En die gaat dan op het einde van de rit gaat die terugkeren. Hè? Dat is altijd weer hetzelfde verhaal natuurlijk. We gaan nu Simpson toepassen op de eerste 2. Dat was het voorstel. Simpson. Dus ja, dat is rekenwerk. Dat is niet zo moeilijk. Dan krijg je dit. Optalen deel door 2. Hè? Dus 2 alfa plus 2 beta deel door 2. Tweetjes vallen weg. En aan de andere kant 2 alfa min 2 beta deel door 2. Tweetjes vallen weg. Als ik nu gewoon die cosinus 2 alfa plus 2 beta laat staan, dan ga ik niets kunnen afzonderen. En ergens wil je dat wel, kijk je dan goed naar het rechterlid. Ik moet wel toegeven, het rechterlid is niet echt ontbonden in factoren, want er staat daar nog een min 1 voor. We gaan moeten zien van waar die min 1 komt. Maar we willen toch ergens een soort van ontbinding vinden, hè? Dat is wel de bedoeling. Hè? Dus ja, het is een beetje dezelfde oefening als daar straks. Hè? We moeten die cosinus 2 alfa plus 2 beta, we moeten dat verhaal halveren. Dat we naar cosinus alfa plus beta kunnen gaan. Bijvoorbeeld. Oké, en nu moet je formules een keer raadplegen. Er zijn 3 formules om cosinus 2 alfa te halveren. Cosinus kwadraat alfa min sinus kwadraat alfa. 1 min 2 sinus kwadraat alfa. En 2 cosinus kwadraat alfa min 1. Welke van die 3 gaan we gebruiken? Dat probleem hadden we daar straks niet, hè? Want dat probleem, daar straks hebben we voor sinus moeten halveren en dan heb je maar 1 formule. Sinus 2 alfa is 2 keer sinus alfa, cosinus alfa. Bij cosinus heb je altijd 3 formules en moet je een beetje nadenken welke van de 3 je best gebruikt. Ik heb een voorkeur voor 1 van die 3. Ja, en dat wordt bevestigd. Hè? Dat is 2 cosinus kwadraat alfa min 1. We gaan dat gebruiken, dat is juist. Waarom? Je kunt 2 redenen geven, vind ik. Ja, dan hebben die min 1. Zie je dat? Dat is de enige die mij die min 1 gaat geven. Dat is de belangrijkste reden, vind ik. Als je cosinus kwadraat min sinus kwadraat gebruikt, ja, dan heb je die min 1 niet. En als je 1 min 2 sinus kwadraat gebruikt, dan heb je 1 en niet min 1. En je kunt ook zien, kijk naar de rechterletters, staan alleen maar cosinus in. Hè? Dus het is ergens wel logisch, halveren, dat je die gebruikt. Hè? 2 cosinus kwadraat alfa plus beta min 1. Dus dan heb ik die min 1, dat is al goed. Die min 1 is prima, dat is al in orde. Dus eigenlijk mag ik die, ja, bij wijze van spreken, gewoon iedere keer straks overschrijven, want die staat er. Nu moet ik alleen nog dat eerste stuk, 2 cosinus alfa plus beta, cosinus alfa min beta, plus 2 keer cosinus kwadraat alfa plus beta, dat moet nu nog goed krijgen. Maar daar kan ik afzonderen. Ja, dus we zijn weer begonnen. Hè. Dus dat is een belangrijke stap, hier, voilà, die min 1. Hè. Ja. Nu, hier gaan we afzonderen. Die min 1, dat is gewoon overschrijven. Die blauwe kadertjes... Daar kan ik 2 cosinus alfa plus beta afzonderen. Wat krijg ik tussen de haakjes? Cosinus alfa min beta plus cosinus alfa plus beta. En dan die min 1, hè? Die moet ik gewoon overschrijven. Oké. Kijk voor de hand, hè, mensen. We gaan Simpson toepassen op de vierkante haakjes. Vraag aan jullie, wat levert dat op? Als je Simpson toepast op de vierkante haakjes...
we passen Simpson toe op de vierkante haakjes. Dan krijgen we een eenvoudige uitdrukking, hoor. Wie probeert? Twee keer cosinus alpha, cosinus beta. Ja, dat is juist. Eigenlijk cosinus min beta. Maar ja, die min hoeft er niet te staan. En ja, daar ligt het bijna voor de hand. Dan ben ik er bijna zeker. Hè? Dus ik heb die twee cosinus alpha, cosinus beta. Ik mis die gamma nog, maar kan terug vervangen. Hè? Alpha plus beta is pi min gamma. Voilà, twee keer cosinus pi min gamma. Twee keer cosinus alpha, cosinus min beta, min 1. Die min valt weg. 2 maal 2 is 4. En de cosinus van pi min gamma, supplementaire hoeken, is min cosinus gamma. Dus dat is juist. Ja, ben er. Rechterlid, min 4 keer cosinus gamma, cosinus alpha, cosinus beta, min 1. Het is gelukt. Dus die lijkt wel, deze oefening lijkt wel zeer hard op de vorige, denk ik. Ja, een beetje hetzelfde systeem. Oké, doe nog eentje. Maar, pas op, je maakt oefening 4. Maar, heel belangrijk, je mag daarbij het resultaat van 3 gebruiken. Ik beweer dat je dat kunt doen. Dus je mag gebruiken dat cosinus 2 alpha plus cosinus 2 beta plus cosinus 2 gamma gelijk is aan min 1, min 4 keer cosinus alpha, cosinus beta, cosinus gamma. Dat is gegeven. Dus het is een soort van AB-vraag, zou je kunnen zeggen. A was toon aan dat in oefening 3. En B is nu, maak nu gebruik van A om 4 te bewijzen. Dan is dat twee lijntjes. Maar de vraag is uiteraard, welke formule gaan we gebruiken? Wat is de link tussen 3 en 4? Hoe gaan we van 4 naar 3? Ik ben op zoek naar een formule die we vandaag nog niet gebruikt hebben, denk ik. Hoe gaan we van 4 naar 3? We zijn op zoek naar een formule die we vandaag nog niet hebben gebruikt, maar die wel in het verleden wel al wat een keer aan bod kwam. Halveringsformule cosinus, ja, staat er nu cosinus 2 alpha of cosinus kwadraat alpha? Ik veronderstel cosinus kwadraat alpha dat je bedoelt. Kunnen ze cosinus kwadraat alpha? En dus, hoe ziet die formule eruit? Je kunt ze wel tikken, min of meer, hoor, denk ik. Ik zal het wel snappen als je ze probeert in te tikken. 1 plus cosinus 2 alpha op 2. Ja, dat is het, hè. Ja, dus dat is logisch, hè. Die kwadraten moeten weg, weet je nog? En die formule voor cosinus kwadraat alpha is 1 plus cosinus 2 alpha op 2, die laat u toe om die kwadraten weg te krijgen. En wat krijg je natuurlijk? Je krijgt natuurlijk 3. Hè? Dus dat is het enige dat je moet zien. Ik heb het hier een keer gedaan. Kijk, je vervangt cosinus kwadraat alpha door 1 plus cosinus 2 alpha op 2. Hetzelfde voor beta, hetzelfde voor gamma. Ja. Het staat allemaal op gelijke noemer, dus je kunt het allemaal optellen. Dan krijg je dit. Dan krijg je 3 plus cosinus 2 alpha, cosinus 2 beta, cosinus 2 gamma, gedeeld door 2. En kijk, ik heb het in het rood gezet. Nu gebruik je gewoon A, hè. Ja, als dat mag, moet je dat doen. Hè? Ja, dat kan, hè, dat ik zo'n vraag stel die wat opbouwt, zou je kunnen zeggen. Dus nu gebruik je dat gewoon. Hè? 3 plus min 1, min 4 keer cosinus alpha, cosinus beta, cosinus gamma. Het is gedaan. Ik heb mijn rechterlid. Zie je? Dus dat is een mooie AB-vraag, vind ik. In uw boek doen ze dat niet. Hè? In uw boek is dat oefening 3, oefening 4. Maar ja, allez, het is onnozel dat je nog een keer het werk gaat doen in 4, dat je eigenlijk al in 3 gedaan hebt. Hè? Dus dan zou ik daar een AB-vraag van gemaakt hebben. Ja, dat is ook wel mooi. Afsluiten doen we met een mooie vraag, belangrijke vraag, ook toets, examen enzovoort. Ook op uw huistuin komt er zoiets, dus dat wordt interessant om een keer te bekijken. Het is de laatste vraag voor deze les. En het was bijvoorbeeld ook een vraag die
vroeger bij het toelatingsexamen burgerlijke ingenieur, maar dat bestaat niet meer eigenlijk, hè, nu is zo'n eikingstest die verplicht is. Dat werd toen gevraagd. Dus om je een beetje een idee te geven, als je de leerstof wel door hebt, dan gaat dat wel lukken, denk ik. Dus wat willen we doen? We zijn op zoek naar A en B als dit moet gaan. Cosinus x op 2, cosinus 2x, cosinus 7x op 2, cosinus 5x, maal sinus 3x op 4 is sinus ax, cosinus bx. Dat is een heel boterham, hè. Ja, het is niet in een driehoek, hè, trouwens. Hè. De driehoeken zijn even weg nu. We hebben al constant over driehoeken gesproken, maar nu zijn ze weg. Ja, shoot. Zijn er voorstellen? Waar gaan we starten? Links, rechts en op welke manier? Wat doe je? Links. Links is goed. Maar hoe? Wat ga je daar doen? Met de formules van Simpson, daar combineren. Oké. Okay. Dus we hebben daar die grote haken. Er staan daar vier termen. En je kan daar Simpson op toepassen. En ik hoor u zeggen, we gaan er een paar combineren. En maak u zelf nu het rekenwerken met je handen. Hè? Ik zeg niet dat dat zoveel uitmaakt. Hè? Heb je een voorkeur? De eerste en de derde. Ja. Ik zou 1 en 3... Waarom? Ja, gewoon omdat die noemer al hetzelfde is. Ik vind dat makkelijk. Dus 1 en 3 en 2 en 4. Je moet het maar een keer thuis uitrekenen. Hè? Maar als je gaat doen met 1 en 2 en 3 en 4, gaat het waarschijnlijk ook wel lukken. Maar ik vind het makkelijker in het rekenwerk als je gewoon dingen pakt die op gelijke noemer staan. Ja. Dus die twee gaan we combineren. En we gaan Simpson toepassen. Ja, doe maar, hè. Doe maar, hè. Reken maar uit, wat levert dat op? Goed rekenen, hè, mensen. Opletten bij de halve hoeken. Lukt dat een beetje in uw linkerlid om dat toe te passen? We gaan even kijken. Het is moeilijk om te typen natuurlijk, het wordt nog een lang. Dus ik hoop dat uw rekenwerk juist is. Dat zou nu toch moeten gelukt zijn. Twee keer Simpson toepassen. Wat levert dat op? Kijk, ik heb dat een keer gedaan. Dus bijvoorbeeld, dit zou gaan over de eerste en de derde gecombineerd. Zie je? Eerste en de derde gecombineerd. Dat betekent optellen. Optellen is 4x. En deel door 2. Dus dat wordt 2x. En dan het verschil nemen. Het verschil nemen is 1 min 7, dus is min 3x. En deel door 2. Ja, dus dat is juist. Hè? En dan de 2 en de vierde combineren. Dat is 2 keer cosinus 7x op 2. En het verschil nemen is min 3x op 2. En die sinus 3x op 4 die ga ik gewoon voorlopig overschrijven. Oké, wat doen we nu? Kom aan, wie probeert? Wat doen we nu? Voor de hand. Daar zijn we al heel de les eigenlijk wel een beetje mee bezig met wat we nu moeten doen.
Afzonderen. Oké, we kunnen iets voorop gaan zetten. Hè. Moet maar even kijken, die vierkante haken, die twee, dat is altijd die twee, hè, moet ik hier opletten. En die cosinus min 3x op 2, of cosinus 3x op 2 trouwens, dat maakt niet uit. Hè. Die min, die gaat wegvallen, daar zijn we het over eens. Die ga je kunnen voorop zetten. Dus wat krijg je dan? Dus die gaan we afzonderen. Van die min maak ik een plus, dat heb ik ook gedaan, zie dat? Die min maak ik een plus, dat mag. Hè. En dan zonder ik ze af, samen met de 2. Dus 2 keer cosinus 3x op 2. Tussen haakjes, cosinus 2x plus cosinus 7x op 2. En dan hebben we nog de sinus van 3x op 4. Oké. Dan gaan we hier stoppen. Ideaal. Eigenlijk, de bedoeling zou moeten zijn, mensen, het is een belangrijke oefening, dat je ze nu verder afwerkt. Ik denk dat alles verklapt is. Nu is het een kwestie van verder te rekenen. Ik stel voor dat we daar morgen het eerste werk een keer op terugkeren. Probeer dat echt te doen. Dat is niet meer zoveel werk. Heb je nog 10 minuten? Anders nog een keer straks kijken na de lessen hoe je dit verder kunt doen. Maar het is echt te doen. Het ligt voor de hand. Ja? Dus gebruik de goede formules om verder te rekenen. Nog vragen?